Zo, hele week vet hard muziek gemaakt. Ik ben echt wel lekker toe aan een tripje. Lekker. Wel balen, man. Wat dan? Oh nee, Balingen. Oh, Balingen, zo ja. Balen, man. We gaan naar Balingen. Headhunters. Wat kunnen we ervan verwachten? Balingen. Klinkt, voorspelt niet veel goed. Hé, hey, maar Balingen... ik bedoel, in Amerika noemen ze Balingen niet Ballings? Ballingen, Ballings. Ballings. En is iemand die in Balingen woont een baller? Onze vrienden in alle uithoeken van de wereld zullen het niet geloven. Maar dit mag dus gewoon in Duitsland, hè? Ja, toch altijd wel spannend. Ja? Natuurlijk, maar de man boekt 2,30 of zo. Ja. Het is eigenlijk belachelijk dat dit mag, toch? Kom op. Ja, dus bij hun is dat gewoon cultuur. Zij maken die vele snelle auto's. Dus ja, oké, maar je speelt toch met levens gewoon? Ik vind dat ze voor vrouwen wel een andere snelheidslimiet moeten invoeren dan voor mannen. Vrouwen 160, mannen 260. Jij zegt toch altijd, vrouwen achter het stuur, bloed aan de muur? Ja. Ja, ik zit ook een beetje te overdrijven. Ja, natuurlijk. Je zit gewoon te fucken, toch? We hopen gewoon weer te pakken. Gewoon lekker met jullie te dollen. Lekker die bouwlampen die je meegenomen hebt. Nou hè, laat je nog witter. Zo, van de week was zo'n bankje gepakt, G. Nee. Of is het alweer, echt? Of is het alweer een week daarvoor? Echt? Staat mijn wimperlans verkeerd ingesteld? Headhunters. Blijft altijd lastig, hè? Duitsland, Nederland, blijft altijd een dingetje. Ik heb nog nooit iets onplezants met een Duitser meegemaakt. Buiten een beetje, ze altijd voordringen. Net ook. Duitsers dringen altijd voor. En het kuilengraven, daar was ik ook helemaal gek van. Kuilengraven? Op het strand. Kuilen graven op het strand. Die graven hele kuilen, jongen, op het strand. Overal als je in Nederland op het strand opkomt, zie je ook verboden kuilen te graven. En toch doen ze het. Zo leer je nog eens wat. Is het jou nooit opgevallen? Iedereen weet nee. Het vast. Echt? Ja, jongen. Hoezo? Waarom doen ze dat? Ja, omdat ze dan kennen ze hun spullen in die kuil leggen. Dan hebben ze een plekje bemachtigd. Dat is echt zo grappig, iedereen weet dat. Alleen Duitsers doen dat. Dat is wel iets Duits. Ja. Als je op Zandvoort komt en je vraagt gewoon wat doen Duitsers, zegt iedereen, ja, kale graven. Wajo. Wajo. Je had gewoon gelijk. Waarom graven Duitsers kuilen op het strand in de NRC? They say like, no, I was the first here, so... I'm all day here the first, yeah, the only so one. Yeah, so I'm gonna dig a hole. Yeah, yeah, this is my hole. So you cannot come in my hole. Yeah. You cannot come in my, you cannot enter in my hole. Yeah. Wie een kuil graaft voor zichzelf, daar valt een ander in. Headhunters. Hey, zijn in de club. In de club. Hey, ja. We staan niet meer heel lang te wachten, hè? Zullen we anders gewoon een kuil graven? Het zit er weer op. Dat was hem weer. Het was leuk. Bye. Jongens, dit is a sign of appreciation naar al die mensen die niet alleen maar kijken, maar ook de moeite nemen om te reageren, om te en subscriben. Positief, hè? Negatieve reacties tellen we niet. Jawel, haten mag ook. Maakt niet uit. Allemaal. Haten mag bij iemand anders. Oké. Okay. SO naar Caleb O. Zo! Naar wie was die SO dan? Naar Daniel Hazewinders. Tawab G saying to me, would you be able to produce music for Dutch rappers? Dude, bruh. G-Flow needs his own vlogs. Jazzy says that. I think he deserves a shout out, man. Yeah, shout out to Jazzy.
Yeah, man, I'm not good with computers, man. I'm sorry. Oh, that was so sweet. Okay, so here's what we're gonna do. Leave a comment. Make sure you're a subscriber. Give some love to the Heady and the G-Flow. Show your support. In the next episode, me and the G-Flow, we're gonna go through them and we're gonna do some new shout-outs. Wanna show you I'm grateful, you know. It's two-way traffic. Goes two ways. Headhunters. Oh. Dit even door de Duitse scheldwoorden heen te gaan. Zeg jij nou allemaal weer voor rare dingen? Blöde Fetzer. Blöde Fetzer? Ja, zoiets. Blöde Fetzer. Ken ik er nog één? Nee, ik ben niet zo van de scheldwoorden. Zitten ze dan, de boys? Dat is leuk. Alleen mensen moeten wel even ophouden met kuilen graven hier. Ja, man. Hou even op met die kuilen. Hé, hey, Duitsers, even kappen met die kuilen, man. Dat is niet leuk. Ik kom hier heel graag, maar jullie moeten wel even serieus kappen met die kuilen. Niet doen. Gewoon niet doen. Gewoon kappen. We hebben het weer overleefd. We zijn er weer heel uit aangekomen. Beetje vertraging, maar fuck it, we zijn er. Eigenlijk gaat het nu pas beginnen. Hè? We gaan even slapen en dan gaan we morgen gaan we naar Kazachstan. Jongens? En dan door naar Hongkong. Door naar Hongkong? Zitten we even een paar dagen op een cruiseschip? Bucketlist op een cruiseschip. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Ook al was deze vlog een beetje simpel. De volgende die gaat het helemaal goed maken. We gaan die Borat shit gaan we gewoon doen. Borat zakken die. En dan is het met de bakken tof. Oh ja, maar neem maar Borat. Maar neem maar Timo, maar neem maar G-Flo. Headhunters.